in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vanochtend dat 18 ongedocumenteerde Venezolanen vandaag terug zullen worden gevlogen naar hun land van geboorte. Eerder vandaag komt er een vliegtuig uit Venezuela aan die Curaçaoënaars terugbrengt die nog steeds vastzaten in Venezuela vanwege de coronamaatregelen. De 18 ongedocumenteerden zullen op de terugreis naar Venezuela worden gezet. Vandaag zullen dus 18 ongedocumenteerden naar Venezuela worden gestuurd, maar gisteravond kwam er een boot aan met 26 andere ongedocumenteerden. De boot werd op de radar waargenomen door de kustwacht. Op de boot zaten 20 mannen en 6 vrouwen. Ze zijn allemaal naar Bahia Beach gebracht, waar alle 26 personen zijn getest op COVID-19. Daarna zijn de ongedocumenteerden naar de barakken bij de SDKK gebracht. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Santa Rosa Indians zijn gisteravond honkbalkampioen van Curaçao geworden. Ze versloegen de Wildcats in een spannende finale met 12-10 en dat bracht de eindstand in de Best of 7 series op 4-3. Het was een hele spannende finale gisteravond in het Theodel Ballpark, maar er was geen publiek aanwezig vanwege de coronamaatregelen. De rechtbank heeft gisteren 31-jarige Nathaniel Doran veroordeeld tot 16 jaar gevangenisstraf wegens moord op zijn eigen neef. In eerste aanleg was Doran veroordeeld tot 14 jaar gevangenisstraf, maar hij ging zelf in hoger beroep. Volgens de rechter is onomstotelijk bewezen dat Doran zijn neef bewust om het leven heeft gebracht. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Curaçao passeerde gisteren voor het eerst de grens van 300 actieve besmettingen op het eiland. Curaçao kent als enige land in het Caribisch gebied van het Koninkrijk nog een stijgende lijn van het aantal coronabesmettingen. Op Aruba is er juist sprake van een aanzienlijke daling. Gisteren waren er nog 343 besmettingen geregistreerd, waar een maand geleden nog meer dan 1600 mensen waren besmet. Ook op Sint Maarten neemt het aantal besmettingen flink af. Gisteren waren er nog 58 besmettingen, eind augustus waren dat er nog meer dan 260. Op Bonaire zijn al 5 dagen geen nieuwe besmettingen geregistreerd. Op Sint Eustatius zijn er nog 3 besmettingen en op Saba zijn al lange tijd geen besmettingen geregistreerd. Bonaire wil op korte termijn de grenzen weer openen met andere eilanden in het Caribisch deel van het Koninkrijk, maar daarbij heeft Curaçao de grootste prioriteit. Dat zei gezaghebber Edison Reina van Bonaire gisteren tijdens een persconferentie. De afgelopen dagen waren er op het eiland geen nieuwe besmettingen, maar hij vindt het nog te vroeg om met versoepeling van de maatregelen te komen. Wel hoopt hij op korte termijn met een beslissing te komen over het openen van de grenzen voor Nederlandse toeristen. Het Arubaanse parlement heeft gisteravond een motie van wantrouwen aangenomen tegen minister Marisol Lopez-Tromp van Ruimtelijke Ontwikkeling, Infrastructuur en Milieu. Haar eigen partij POR had al enkele maanden geleden het vertrouwen in haar opgezegd. Gisteren diende coalitiepartij MEP een motie tegen haar in. Dat gebeurde na afloop van een vergadering over de visserijproblematiek op Aruba. Op dat moment waren er al 11 van de 21 parlementariërs weggelopen. De motie werd daarom aangenomen met 10-0. Volgens stativoorzitter Adi Thijssen is er sprake van een rechtsgeldige motie, ook al waren er maar 10 parlementariërs aanwezig. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.